Ik ben chef Stef en ik ga vandaag iedereen bij de gek houden. Ik ben namelijk bijna jarig en ik ga uitdelen op school. Dus ik ga er zin in om allemaal nu lekker te foppen. Ik ga vandaag bitterballen maken, maar geen echte. Maar ik ga zoete bitterballen maken. Ze lijken wel echt, maar dat zijn ze dus niet. Alle kinderen uit de klas kijken wel, maar ik heb wel alle mama's voor de gek houden. En de papa's natuurlijk ook. We gaan iedereen even lekker foppen. Dat is vooral nodig. Cake, bastanjekoekjes, witte chocola, kleurstof, een lepel, een wiezel en bakjes, vlaggetjes, Nederlandse vlaggetjes. En nog om het in te pakken. En nog een paar pakjes Monchu. Goed, we gaan beginnen. De eerste cake door in de kom. En door een pakje Monchu. De cake maak ik klein. Ik heb er een pakje Monchu gedaan. Dit knij ik nu goed doorheen. Na het knijden liep het net deeg. Daar ga ik nu bulkjes van maken, net zoals bitterbal. Voor één pakje cake deze één pakje Monchu. Je kan zo'n 45 bal van maken. Ik heb in mijn klas 28 kinderen. Dus ik ga er zo ongeveer 30 worstjes maken. Van het eerder 4 bitterballetjes. Zal ik nu zien wie we ze gaan paneren. Doe de bastanjekeukjes in de vriezer. Dan maak ik nu paneelmeel van. Het moet gans fijn zijn met zijn poeier. Nu paneer ik de balkjes in de keukjes. Ik heb er al een heleboel gemaakt samen met mama. Van Amsterdam is poe op de stoep en haal in de straat. Je bent op je hoede voor als Samswald. Die dansen wij en ze. Op zo'n is een zuid. Een steen weer uit. Zo, alles is nu klaar. Ik heb al 30 pakjes. En nu ga ik dus etenslied. Dus nu ga ik even eten. En dan ben ik daarna weer biertrek. Allemaal nog af te maken. Ik heb even lekker gebarbecued, maar nu gaan we lekker weer mosterd maken. De mosterd, dat heb je door bitterbal gezeurd. Natuurlijk is dat wel geen echte mosterd, maar het is met witte chocola en kleurstof. We kunnen wel lekker iedereen voor de gek houden. Eerst gaan we de chocopasta in de kom doen. Alles even in de kom gedaan en ik heb alles even goed gemixt. Als het een beetje dik is, moest er een beetje slaapolie doen. Dan wordt het net echt wie mosterd. We hebben gele en groene kleurstof. Dit is de groene en dit is de gele. In het begin doen we er geel bij. Dat maakt zich nu goed doorheen. Maar gewoon een heel klein beetje groen doen. En dat ook al mixen, mixen, mixen.
nog het groen, maar daarom doen we er een beetje geel bij. Want dat moet op echte monster lijken. Ik heb iets te veel groen erin gedaan. Daarom is onze monster het groener. Ik hoef er maar 2 of 1 druppeltje erin. Dus ik ga het nu toch in het bakje doen. Zo, en nu nog de flesjes erop. Zo, alles is klaar. Liek het nu net echt? Zo ga ik het morgen uitdelen. Ik hoop dat je het leuk vond. En dan is het nu het einde van mijn vlog. Doei! Hoi!